Trommels, fluiten en toeters. Met zo volle mogelijk leven worden de handtekens naar het gemeentehuis gebracht. Ja, voor de bezuinigingen, want anders wordt alles volle duurder. En dan kennen heel veel banden net meer op muziek en cultuur en vorming. En nou, dan kennen ze dat niet meer. De ouders van Sander betalen je nou €200 in het jaar voor zijn muziekles. Omdat het budget van het toonhuis door de helft gaat, wordt het lesgeld nevens de directie op zijn minst 2 keer zo volle. Misschien zelfs het driedubbele. Die nieuwe bestuurder van 250.000 die moet eigenlijk tot de helft. Dan kunnen we nog wat activiteiten oerhouden voor de jeugd. En dat kan net met deze bezuiniging als die trogjet die er nou plant zit? Nee, dat wordt dan hartstikke zwaar. Dan moeten we de lesgelden gewoon toch heel erg omheen gooien. Dus dan wordt het voor een hele grote mensen eigenlijk te duur. En dan wordt de drempel voor de grote gezinnen te heeg. En dat zou schande wezen. Vinden ik de band die het nou les krijgen op de squallen. Het is ook belangrijk om muziek in die leven te hebben. En dat net alleen nog zonder muziek is. Dat is gewoon echt van muziek te horen. Ik hoop dat de bezuiniging stopt, want anders dan kijk ik misschien niet meer op trombones. Ik zit ook al op hinderrieden en op volleybal, dus ik denk dat ik dan er aan moet keren. Dan wordt het wat te duur. De gemeenteraad van de Frieske Marren kan na weken de bezuinigings van het college nog zin houden. Maar grut liep het die kans nevens de wethouder net. Wij weten ik wel dat dit zeer doet. Wij realiseren ons dat ik heel te denken dat meestal dit gewoon in de beurs draait zingeert. Maar dat is net alleen een voor. Dat is op het sociale markt leidt dat daar moet ik bezuinigen worden. Nou, dan moet ik naar je proberen rond te zien, dus wegen en green en dergelijke. Ja, die mag ook wel op een goede manier onderhouden. Daar is ik ouder aan de weekend nog wel wat discussie over geweest. Dus het wordt nog een stevige puzzel, ja.